We staan nu in de pluk- en de moestuin. Hier is de bedoeling te bewennen zelf, maar de wiekbewenners ook een moestuin onlezen en daar ik zelf van plukken en eten. Jazeker, de tuin wordt eigenlijk 20 september pas officieel geopend, maar er zijn al hele enthousiastelingen die zijn ermee begonnen met bewoners, met vrijwilligers en medewerkers om hier een moestuintje aan te leggen en een pluktuin. En bewoners koken ook zelf op de afdeling, dus daar wordt ook gebruik van gemaakt van de groenten die hier gekweekt worden. Qua beleeftuin is deze pluk- en moestuin wel een beetje symbolisch, hè? Want dat doe je misschien al en wat interactief met de bewoners. Ja, dat is de bedoeling. En ook om mensen uit de wijk te betrekken en bijvoorbeeld scholen en andere. We hebben bijvoorbeeld ook contact met de buurtsportcoaches om mensen uit de wijk ook meer aan het bewegen te krijgen. En daar kan deze tuin aan bijdragen. Maar voornamelijk natuurlijk ook voor onze bewoners die vroeger ook heel veel buiten zijn geweest. Mensen komen vaak uit landelijke gebieden, hebben zelf een moestuintje gehad, hebben zelf huisdieren gehad. Vinden het gewoon heel erg leuk om die buitenruimte te kunnen gebruiken. Het is ook nog heel gezond. Hè? Mensen komen meer in beweging, dus ze gebruiken hun spieren meer. Mensen hebben meer zuurstof, meer licht, natuurlijk licht. Ze slapen beter, ze eten beter. Dus het is eigenlijk voor iedereen een feestje, deze tuin. Ik vind het heel belangrijk. Ten eerste omdat de ouderen dan echt buiten zijn. Dat ze van alles te zien hebben. En ook te voelen en bloemen te plukken. En we kijken ook steeds naar de groenten. Van hoe groeit de groente, hoe komt het op en dergelijke. En we kijken, vooral nu het helemaal opgebouwd wordt, bekijken we echt van hoe ver zijn ze, wat wordt steeds mooier, wat moet er nog veranderd worden. En ja, het is heel interessant, ook voor ouderen, omdat je samen bezig bent. Ja. Daar gaat het om. En nu doet het al een tijdje. Wat merk je dan aan de ouderen, hoe dat verbetert, hoe het gelukkiger kan leven? Nou, je hebt samen plezier heb je hier in deze tuin. Dat is echt gewoon geweldig. Wat sommige ouderen ook, er komen dingen van vroeger boven. Van ja, we hadden ook een groentetuin en we deden dit ook en we deden dat ook. En dat is geweldig om te horen. Echt, dat is geweldig. Ja. Een paard met al die verschillende ondergronden. Ja. Waar is dat voor? Nou, dat is ons hobbellijntje. Het is uitgedacht door onze bewegingsagogen en fysiotherapeuten. Het is de bedoeling om dat ook als een oefenbaan te zien voor mensen die moeten leren wat stevigheid en stabiel te lopen. En dan is zo'n hobbellijntje heel erg mooi, heeft verschillende ondergronden. We hebben aan de andere kant ook een hellingbaan, zo noemen we dat. Het is een baan die iets oploopt, zodat mensen hun conditie kunnen trainen. Je hoeft die niet te nemen, die hellingbaan, maar als je denkt van nou, ik wil eventjes trainen dat ik wat meer conditie krijg, dan kun je die hellingbaan ook nemen. Bewegen, daar gaat het ook wel vooral om bij de bewoners. En had je dan een beweegplein? Ja, waar we net stonden met het hobbellijntje, daar komt straks een beweegplein. Daar komen allemaal beweegtoestellen die speciaal zijn voor ouderen of mensen met wat beperkingen. En het is gewoon belangrijk dat mensen veel meer bewegen. Daar zijn we ons in Nederland steeds meer van bewust. En dat mensen buiten komen. Onderzoek heeft aangetoond dat zeker 45% van de bewoners in verpleeghuizen meer naar buiten zouden willen. En dit is een prachtige gelegenheid. Het prikkelt ook mensen om in gesprek te gaan, om in contact te komen met anderen. Het heeft zoveel voordelen. Jacob de Boer, bewoner hier, actief geweest met de tuin. Wat heb je gedaan hier? Ja, wat ik gedaan heb, wat troppelen, onkruid eruit halen en zo en dergelijke. Om een mooie bij te houden. Zullen we je wel vaker zien? Dat kan u wel verwachten. Om de moestuin bij te houden en zo. Het een betere weer is. De moestuin heeft altijd werk, hè? Ja, dat sowieso. Maar ik vind wel mooi hoor, buitenlucht. Okay. En dan slaap je s'avonds ook lekker. Ja, frisse lucht. Nou, dan slaap je s'avonds al zo roos. Ja, geen probleem hoor.